Hey mensen! Oké, nee, dit is niet mijn intro. Yo gasten, mijn naam is Barend, ook al Almost Normal. En vandaag heb ik weer een gloednieuwe video voor jullie. Ja, ik deed daar de Dylan Haags intro, omdat het ook een beetje Dylan Haags zijn concept is. Voor de video die jullie vandaag gaan kijken. Weet je, met fingerboarden heb je gewoon heel veel verschillende manieren om trucjes te doen. En ik ga jullie vandaag dus meenemen naar 10 manieren hoe jij een kickflip kan doen op het fingerboard. Ja, Dylan, sorry dat ik jouw concept compleet stil. Maar ja, weet je, beter goed gestolen dan slecht bedacht. En mocht je ooit nog een keer hulp nodig hebben, dan bied ik me aan om een keertje wat toffe fingerboard content te maken samen met jullie. Verder heb ik eigenlijk niet zo heel veel te zeggen, maar mocht jij nog problemen hebben met het leren van de kickflip, daar heb ik een tutorial van gemaakt. Klik dan even ergens in deze hoeken en dan kan je de tutorial bekijken. Kan je hem al wel? Dan zijn hier dus 10 manieren om een kickflip te doen met jouw fingerboardje. Mooi hè, tech deck. Plastic is shit, sorry, kan je niks mee. Hello everybody, my name is Barend. Welcome to my video about the kickflipping. Yes! First try! Pa, pa. Doe eens een kickflip. Sorry voor jou, vaste neus. Yep, hey! Zeg je? 1, 2. En nog eens een ollie. Au! Nou, dat kan Barend niet hoor, die truc die ik net deed. Ah. Kijk. Dat was een ollie-bollie. Oké, nou kom maar. Nou, dat was de papa kickflip, guys. Achie, joh. Dus ik kan ook gelijk de kickflip erop. Ik kan de ollie, dus ik kan ook gelijk de kickflip. Ik kan de ollie, dus ik kan ook gelijk de kickflip. Weet je wat? Laat me zitten, joh! Ik ga wel fingersteppen. Ik had dus 2 van die voetjes. En ik ben ze dus nu gaan zoeken voor dit stukje. Alleen ik kan er dus nog maar eentje vinden. Ik heb geen idee waar die andere is. Dus denk maar even dat ik er gewoon 2 aan heb. Oké. Hoe noem je een boer die single is? Een trekker. Wat keurt. Alright, nou we zijn lekker in de nether geweest. Gaan we nu even terug. We hebben wel wat goede loot gepakt volgens mij. In ieder geval 35 kwarts. Kunnen weer blokjes. Oh, ik sta aan de verkeerde kant. Oh, ik heb deze map eigenlijk nog nooit aan jullie laten zien. Maar hier zo is een toffe village. En daar is dan mijn huisje. Ik zal even naartoe gaan. Hopperman. Da-da-da-da. Super tof huisje. Ik heb ook een vette farm aan de achterkant. Ik ben een super... Hey. Waarom is de deur open? Hé, hey, what the fuck? Waarom is die kapot? Nee, Flip was hier. Fuck. Oh, Flip. Oh, nee, mijn kist, de kamer, alles. Oh, hier zitten we... Nee, alles is leeg. Hij heeft alles gepakt. Oh, fuck. Shit. En mijn koeien, mijn hele farm. Bertha. Oh, oh, shit. Oh. Oh, fuck.
I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Ik kreeg net een copyright strike, dus ik doe nu dit. En je hebt natuurlijk de normale kickflip. Ja, ik hoop dat jullie wat hebben aan deze 10 kickflips. Ik hoop dat jullie het in ieder geval leuk vonden. Ik vond het in ieder geval super leuk om te maken. Het is een wat meer comedy sketch-achtige stijl van het maken van video's. Heb je andere leuke ideeën waarmee ik een beetje comedy en fingerboarden kan combineren? Laat het natuurlijk even weten. Het lijkt me super leuk om te maken. Ik vind het leuk om jullie te entertainen. En ik denk ook dat dat op zo'n manier kan. Maar we gaan kijken wat kan ik nog meer doen om de content op dit kanaal wat op te spicen. Zodat we toch nog sneller die 10.000 abonnees gaan halen. We hebben in ieder geval bijna 5.000 abonnees. Ik ben super blij, super dankbaar. En ja, ik heb gewoon heel erg veel zin om Always Normal naar de top te gaan. Of ze zeggen nu tegenwoordig to the moon. Dus laten we dat hopen. Verder heb ik niet zoveel meer te zeggen. Ik hoop dat je deze video leuk vond. En zoals ik altijd zeg, like, abonneer, reageer. En tot de volgende keer. Later! Video in ieder geval leuk vond, doe het, laat het. En dan is het een.